Dames en heren, goedenavond. Ik ben Ton Lamberts, voorzitter van Joekes Joekscommissie en je ziet momenteel getuigen van de pauze waarin de jury zich even gaat beraadslagen bij de voorselectie Joekes Liedjesavond. Joekes Liedjesavond, gans ook niet in de stijgers gezet. Verrassend niet opgezet na 13 jaar. Gaan we beginnen met een stoonde liedjesavond. Liedjes weer dukkerd en gehuren gebracht. We beginnen met een korte doorloop, zoiets je het normaal niet gewend ziet. Starten we nu met de korte doorloop. Gewoon verder met de liedjes Gans. En dan gaat de vakjury stemmen welke 7 liedjes doorgaan. Dus er gaan er 4 niet door, 7 gaan er door. En die 7 mogen het na de pauze nog eens een keer Gans brengen. Wat ook niet is, beste mensen, is het feit dat de 11 finalisten opgenomen werden. Er werd een clip van gemaakt. En alle 11 clips werden de week voorafgaande aan de liedjesavond iedere avond op Omroep Venlo televisie getoond. En op Omroep Radio ten gehore gebracht. En gij als kijker toes mag aan het eind van de avond per sms mij stemmen. En vandaag, dames en heren, kunt je al de kaarten bestellen via Joekes website www.joekes.nl. Kijk en bestel, vol is vol, maar we gaan er een hele hoop in. Dankjewel.